Ja, u staat hier op een prachtige locatie in Almelo bij de scouting aan de Oude Weerdeseweg. En de folkloristische dansgroep De Corona die houdt vandaag de jaarlijkse knippekerstocht. Ik denk dat dit de 15e knippekerstocht is die we georganiseerd hebben. Ja. Hoe is de belangstelling? Nou, we zitten halverwege de dag ongeveer en ik denk dat de belangstelling best wel goed wordt. Ik heb net een centje gekregen van Start en Finish dat er ongeveer 500-600 mensen nou al ingeschreven hadden. En dat knippertjesbakken, hoe lang doen ze dat al? Vanaf het begin hebben we dat er al bij gedaan. Daar heeft de tocht ook zijn naam aan gekregen. Nou, dit jaar gaat de tocht door de westelijke Groenlong van Almelo. Harry zei net al, we hebben 15 tochten georganiseerd en we proberen toch elk jaar een beetje een ander gebied van Almelo, een ander buitengebied van Almelo, te betrekken in deze tocht. Dus in 2010 waren we ook in dit gebied. Toen was er overigens heel veel sneeuw, dat was onze enige sneeuwtocht. De routes zijn ook over het algemeen niet al te lang. De korte van rond de 6 kilometer en de lange route van 10, 11 kilometer. Maar heel belangrijk bij de knippertjestocht zijn de beide locaties waar we altijd live muziek hebben. En ook onze producten aan de tafel klaarmaken. Maar vooral die gezelligheid en die live muziek, dat trekt volgens ons heel veel mensen in. Dat motto, dat houden we graag in. Wat is die prijs dit jaar? Ja, wat zou het anders zijn dan een knippertjes ijzer, hè? Dat hoort erbij.